Bo ahasi pami. Cantiga 281. Mi vida maduna y turmi sangar mes pavor por la salva de un muerto tan robes. Mi vida maduna pavo que baduna pa mi maduna turi pavo que baduna pa mi tata y su casa, mi trono celestial y turmia laga atrás pa pena eterna. Malaga tur pavo que balaga pa mi. Malaga tur pavo que balaga pa mi. Muchísima sufrí, mas cubo por contar. Amargura de más grande, pavo porta salva. Mawanta tur pavo, que bawanta pa mi. Mawanta tur pavo, que bawanta pa mi. Amém. Ele aguanta tudo para nós, Kiko, nos aguanta bem. Cantiga 340, 340. Jesus está em Salvador, plama em notícia que Jesus está em Salvador. Nos atende zona bom, Jesus é Salvador, plama em notícia Jesus te Salvador, y ve novo tur caminda y ve alrededor. No Señor te avisa bien, Jesús te Salvador. Y bariba olana, Jesús te Salvador. Signature grandina, Jesús te Salvador, lagature islana, resona cultur fervor, cantadino Salvador, Jesús te Salvador. Na frontera nan cante, a su vida y morto mes, Jesús es Salvador. Y también en oscuridad, datar en dolor, corda de adversidad, Jesús te Salvador. Laga bien tu nan bisa, Lagatur nación goza, Jesús es Salvador. Abundante redención, láganos duna honor, nos victoria de pasión, Jesús es Salvador. Jesús es Salvador. Cantiga 545, Salvador, bota-nos, pastor, den caminho de salud, por favor, guia-nos. Cantiga 545. Salvador, bota-nos, pastor, com nos timester de bom. Den caminho de salud, guia-nos. Prepara lugar para nós. Jesucristo, Jesucristo, vai comprar nós foi picar.
Jesucristo, Jesucristo, ta pensei di bo nosta di bobota nos amigo e também nos guardador. Defende e guardador edil, no laga nos vai perder. Jesucristo, Jesucristo, va comprar nos foi picar. Jesucristo, Jesucristo, ta pensei de bonos tá. Boa primiti parisibinos, poberitur pecador. Botim e bondade pa alivianos, gracia pa livrar-nos. Jesucristo, Jesucristo, va comprar nos foi picar. Jesucristo, Jesucristo, ta pensei de bo nos tá. Jesucristo, bota nosso amigo, ta pensei de bo nos tá. Nós vamos cantar último cantiga para nós poder de nosso programa. E cantiga que nós também canta no momento não aqui. Esta cantiga 505. É nota 10, 505. Nossa noite de saúde e também de oração. Nós avisa, me tem mestre de oração para me por passador de vida. Então, de cor e avisa, me que paboreza para mim, para salvar minha alma perdida. 505. Ok, não sei? Me tem mestre de oração para mim, passador de vida. Para mim, porque dá sempre fiel e bom. E para Jesus seguir viva. Me que favoreza para mim, para salvar minha alma perdida. E para pedir Deus para mim, me que favoreza para mim. Me tem mestre de oração. Arriba minha alma na gente. E temer de poder. Ensina mesmo. Me que favoreza para mim, para salvar minha alma perdida. E para pedir Deus para mim. Me que favoreza para mim. Me que favoreza para mim. Para manter-me de fé, para mim por cada em amor, guarda para graça de Deus, me que favoreza para mim, para salvar minha alma perdida, e para pedir Deus para mim, me que favoreza para mim. Minha humana, ojalá cada de nós, por essa para outro, para nós conseguir fortificar outro em fé. Deus bendiga a boa noite. Miro anang kidushita pabini den casa do Senhor. Que versículo aqui me que deseja turnos romanan visitanang amigo e conhecinang bom bini a noite passina junto da presença de Deus nos portem uma noite bendicionada. Miro mana laga nos lanta para nos bancanta nos cantiga de saludo de bisa escoe vida awe e proclamar que vida tá dentro. Den quem? Den Jesus.
Vida y muerto nos dilantita, batallando para nos corazón. Boni maluco a lobos goe, lo mi compartí mi decisión. Vida más goe, sanador, yudi Dios, creador eterno, goe vida we, proclama tu vida cadenge, cielo y terra nanta testigua, nos acción ta mostra quem nos está. Quem lo gana de nos coração é vitória tabo decisão, vida mais coe, sanador, yudi Dios, creador eterno, coe vida we, proclama cu vida cadenge. Água, Bíblia, extrema duga, força para o coração quebra, pão para suprir tu necessidade, mundo mister conhecer seu amor, vida mais coe, sanador, yudi Dios, creador eterno, coe vida we, proclama cu vida cadenge, proclama cu vida cadenge. Agora nos queda parar para a oração. Nossa reza, Senhor, nos bom Deus, data de amor, a noite, nos temos presença. Dada para sobre a palavra, da bisa nos bom claro, o caminho de 2 ou 3 reunidos em bom número, em não botar meio de nós. Dada para Senhor, com coração, com confiança, a noite nos que agradecido, pe hecho, que botar meio de nós. Bendicionar o serviço a noite, permitir que o Espírito Santo assim uso de brother honor a noite, para cada palavra que é trece para o povo, da palavra não dirigir para meio do Espírito Santo. Bendicionar o serviço, abre nos coração, permitir que cada palavra que o ordo trece nos portuma, essa que não e aplicar na nos vida, nos te pede e nos te agradeci, em tushi, nome de Cristo Jesus. Boa noite, irmã. Nós temos versículo para a noite. Esta bisa Romanos tima. Mita hasi oração para dentro sentido bo prosperar. E para bo tá bom de saúde. Mescos que bo alma tá prosperar. Senhor, su desejo tá para nós prosperar. Mescos que nos alma tá prosperar. Mi hermana, hay un momento que nos va a escuchar tocante el motivo principal de con nuestra vida malo. Essa que vai a trazer a noite para nos rumang brother Anne Waterlander. Brother Anne Waterlander atraja como doctor natural para 41 anos na Holanda. E junto com ele a noite nos tem como sua tradutora Hermana Engelhardt, também conhecida como Juffrouw Ro of Tante Ro, de Igreja de Amistad. Lá que nós damos turnos atenção. Dankjewel. Boa noite. Dat is een van de weinige woorden die ik papiaments ken. Sa kita unde palavra ng kumisa de papiamento. Zou het mogelijk zijn dat allemaal wat dichterbij komen? É possível para tu rende bem cinta, tiki mais cerca. Se
sinto tiki mas junto cerca tá mais fácil. Nee? Er werd mij van tevoren gevraagd of ik ook nerveus was. Na puntra me sinta nervioso. Ik had het idee van niet, Ma quere kuno. maar ik heb wel mijn leesbril vergeten. Pero malubida mi brel palesa. Dus goed, ik dacht dat zuster Ro al verteld had dat ik, voordat ik met IVT hier in Curaçao kwam, in Nederland 41 jaar in praktijk gehad heb als natuurgeneeskundige. Pro me, kuma pincoso ku hermana Iviet, mi tautata mi tautating medicina natural como mi praktijk. Een praktijk waarin ik heel veel adviezen gegeven heb over kruiden, vitamines, gezond eten. Praktijk, lugar, camina maduna hopi, consejo over die vitamina, over die basalu y otra cosa. Maar in de loop der jaren heb ik ontdekt dat kruiden, vitamines, gezond eten vaak niet de oorzaak van de klachten Pero oplossen. durante años nama ripara ko hierba nang vitamina y turia cosa nang nota e origen di ekejo nang. Dat het slechts de symptomen bestrijdt. A symptoma so nanda cubri. Ja, en niet de oorzaken wegneemt. No e origen. Ja. Ik wil het vanavond met u hebben over de meest voorkomende oorzaken van ziek zijn en wat hieraan te doen. Awe noche mi kapapia bos nang over die oorzaken nang. Era sonang. Sorry. Era sonang die tour e malesa nang kuting. Ik heb de ervaring in Curaçao opgedaan dat veel mensen wel bereid zijn om allerlei kruidjes en vitamintjes te gebruiken. Maya experiência que nana corso ku hopi hende sita disponível para usar tur hierba nang e tur vitamina. Maar de werkelijke oorzaak, daar wil men vaak weinig voor doen. Pero origen no que hasi nada com isso. Een pilletje van de dokter of Maya een píldora vitamintje de dokter of vitamina. is veel makkelijker dan dat je er zelf ook wat voor moet doen. Para mim mesmo hasi algo. Kruiden, vitamintjes, gezond eten, het is heel belangrijker. Maar het belangrijkste is het oplossen van de oorzaak. Hierba, vitamina, comer bom, comer saudável, tudo tá bom, pero mais importante tá onde é origem tá de maleza. Laten we lezen Johannes 5. Nós tá lesa Juan 5, Johannes 5, de versen 7, 8, 9 en 14. versículo, Hoofdstuk 5, capítulo 5, versículo, hoofdstuk 5, de verse, de versen 7, 8, 7, 9 8, en 14. 9 y 14. Juan 5, versículo 7, 8, 9 y 14. El hombre contesté, Sean, mi no tenho gente para hincar-me de água ora e move. Ora me vai para Bahadem, ya outro gente a Bahadem pro me come. E ora Jesus abisse, lanta, corre pro dragbar e cana numa. Mesora e hombre bira bom, corre su dragbar e come sa cana. Versículo 14. Después Jesus a tope hombre den templo e abisse, tende, bo queda bom agora. Mira, para não seguir dem picar, senão algo pior tá passa cubo. Wat is de oorzaak van de ziektes? Kiko tá é origem de maleza não. En daar wil ik het graag vanavond met u over hebben. Sei me que papi over de dia ao noite. Mijn ervaring is Minha dat experiência de meeste mensen hier heel weinig aan willen doen. ko aqui nang hende no ta worry mas já que kos nang ei. En dat het kiezen van een pilletje veel makkelijker is. Ko tá mais fácil para beber píldora em vez de hasi outro. Heel veel ziektes ontstaan door boosheid, Hopi maleza nang tá começar door die rabia, angst, medo, verdriet, tristeza, bezorgdheid.
preocupação, schuldgevoelens, culpa, não? Sinti culpa, sim. ergernissen. Rabia, não? Ik kies moeilijke woorden. Ja, preocupação. Frustração. Verbitterd te zijn, Sim, ora botar amargar, depressief, botar depressivo. onverdraagzaamheid, Bono por suportar, onverdraagzaamheid. Sim. gebrek aan zelfvertrouwen, E ora bono tem confiança dentro mês. frustraties, Frustração, ongeduld, bono tem paciência. piekeren, Bota pensa opi, verslavingen, anto adicção, teleurstellingen, bota desapontar, machteloosheid, bota sem força. iemand anders de schuld geven, E dona outro gente culpa. leven in het verleden. Bota biba den passado. En dit soort dingen wat ik nu opnoem, los je met een pilletje of een vitamintje niet op. En te kosten como estás mencionando agora aqui, bono por remediar com píldora. Iemand anders de schuld geven, Bota dona outro gente is culpa. mijn ervaring, is Também een van de beste manieren om in de problemen te blijven zitten. é maneira melhor para que da cubo problema tá para dona outro gente culpa. Door iemand anders de schuld te geven, Dona outro gente geven culpa. we onze eigen macht uit handen. Da agora nós está dona nos mesmo poder, nós está lagebai. Begrijpen we hoe de vork werkelijk in de stilt zit Nós está compreendendo de que se trata. en ons in staat stelt boven het probleem uit te groeien en de Dat- controle over onze toekomst in eigen hand te E te nemen. ajuda para nós surpassar o problema anto toma nos vida de nós mesmos man. Het verleden kan niet veranderd worden. O passado bom para cambiar. De toekomst wordt gevormd door onze huidige gedachten. O futuro está guardo formado door de lo que nós está pensa agora aqui. Het is van fundamenteel belang voor Daarom onze, is het voor onze importante vrijheid para nós libertar, dat we begrijpen nós está dat, compreender dat onze ouders deden wat ze konden met het begrip, het bewustzijn en de kennis die zij hadden. e maior na conosco maior na hasi cos na com e compreendimento, compreensão de tempo já com não tal da ting. Elke keer als we het ander de schuld geven, nemen we verantwoordelijkheid niet voor onszelf. Cada vez que nós está dando outro gente é culpa, nós não está tomando responsabilidade para nós mesmos. De mensen die jou al die verschrikkelijke dingen hebben aangedaan, waren net zo bang en angstig als je zelf bent. Gente não consigo tudo daño né, tal da mesmo tal da tem mesmo medo com abo. Wat weet je van je jeugd, van je ouders, Que você sabe de juventude, de maior não. in de periode van voor je 10e jaar? De período como tal da 10 Vraag. para mim como tal da tem 10 anos. Vraag ernaar als het nog kan. Puntra não, se tá possível puntra não. Als je te weten kunt komen wat voor jeugd je ouders hadden, zul je beter begrijpen waarom zij deden wat ze gedaan hebben. Se bo tinha ocasião para bo puntra bo maior não, com não juventude tal tá, lo bo compreender mais melhor de com não tal tá acto assim né. En dit begrijpen zal je milder maken. Então é compreensão aqui, lo assim bo o coração mais tranquilo. Je kunt deze informatie gebruiken Bo usar informação aqui om jezelf meer te bevrijden. para livrar bo mês. Je kunt jezelf bevrijden Bo livrar bo mês. door je ouders te bevrijden. Door die livrar bo maior não. Je kunt jezelf niet vergeven totdat je hen vergeeft. Bo não pode perdonar bo mês. Se bo não perdonar, se bo não pode perdonar bo maior não. Als je van hen perfectie blijft eisen, eis je perfectie van jezelf. Se bo exigir perfeição de bo maior não, En dan zul je je hele leven lang ellendig blijven voelen. e botar sentir maldição resto de bebida. Ik ga een aantal dingen noemen en wat voor invloed dat op welke organen heeft. Também mencionar alguma coisa e qual influência tem sobre o órgão não. Boosheid. Rabia Boosheid heeft invloed op hart, lever en gal. tem influência sobre o coração, bo igra e bo hal. Angst
is heel negatief Miedo. voor je nieren. Ta hopi negativo pabo nierna. Verdriet heeft heel veel invloed op longen en dunne darm. Tristeza ting influencia riba bolong nang ibo dunne darm. Overbezorgdheid, Ora botasi bota mucho preocupar. maag, mild, nieren. Het influencia riba bo stoma, riba bo mild, idim bo nier, riñón, no? Schuldgevoelens, dikke darm, gal. Ora bota sinti culpabilidad, eting influencia riba. Drift, je lever. Wat was die eerste? Net daarvoor? Daarvoor schuldgevoelens, Aha. dikke darm en je gal. Aha. Hal, ibo En dan dikke darm. driftig lever, Aha. Ora bota rabia liye, eting kos riba bo igra. verbitterd zijn, heeft ook invloed op je lever. Ora bota amargata, met influencia riba bo igra. Depressief, invloed op je longen. Ora bota depressief, eting Onverdraagzaamheid, pulmon. onverdraagzaamheid, longen, mild. Si bono por buanta machacos, eting influencia riba bo long, bo pulmon, ibo, je longen en je? Mild. Mild. Gebrek aan zelfvertrouwen, longen. Si bota noting confiança de mes, eting influencia riba bo pulmon. Je ongelukkig voelen, invloed op je lever. Si bota sinti bo mes infeliz, da riba bo igra eta. Ook te weinig beweging heeft invloed op je lever. Si bono move hopi, tambe te influencia riba bo Ook igra. te veel eten heeft invloed op je lever. Ora bota come di mas, tambe te influencia riba bo igra. Piekeren heeft invloed op je maag. Si bo pensa hopi, eting influencia riba bo stoma. Gekwetst voelen heeft weer invloed op je gal. Ora bota sinti tristeza, riba hal eting influencia. Emoties hebben weer invloed op jouw nieren. Emocionang ta riba bo igra eting influencia. Wat zou bijvoorbeeld de oorzaak kunnen zijn dat zoveel mensen een bril moeten dragen? Di kong hopi hene ta bisti bril. Kike Verdriet. motivo ta. Verdriet kan een van de oorzaken zijn dat je een bril moet dragen. Tristeza porta motivo como hene ta bisti bril. Misschien kennen we de uitspraken van dat wil ik niet zien. Nos ting expresión, dicho, mi no que mira e sei. Of dat kunnen mijn ogen niet verdragen. Of mi woa nang powanta pide e kos ei. Of dat doet pijn aan mijn ogen. Of eta si dolona mi woa nang. Of dat is niet om aan te zien. Of bom powanta pide ei, bom mire. Ja. Ta koi mira. Romana ta compreender mi papiamento sim, no? Mi posigi, mi te maki sigi. Wat is de oorzaak van nervositeit? Pak zo wat anders. Mensen met spierpijn. En dan kuting doloy weso of die spier. Die hebben vaak een verlangen naar liefde. Hopi ta deseja amor. Verlangen en Spieren vertegenwoordigen het vermogen om ons te bewegen in dit leven. Spier nanta ajuda nos para nos promover de vida aqui. Spataderen. Spatader. Komt veel voor bij mensen die ontmoedigd zijn. Ta gente que ta desanimar. Overbelast en overwerkt. Gente que ta hopi vermoeid, hopi cansar. Zich in onuitstaanbare toestanden bevinden. E ta na mesma situação que não ta desejável. Schouderklachten. Ora boting queijo of problema na de schouder. Schouders zijn bestemd om vreugde te dragen. Schouders nan ta pa ting alegria. En niet lasten. Então no carga of Veel problema. lasten geeft dus vaak schouderpijn. Então ora boting
carga riba op schouder, eta doen abdolo. Huidklachten. Komt veel voor bij mensen met zorgen, angst, verdrongen narigheid. Que honang di bo curpa, di bo cutis, of bo piel. Da pa sobra, Zich vaak bedreigd voelen. pa sobra te sinti bo mes hopi, menasa. Geestelijke uitbarstingen. De maneira explosão espiritual. Knieën. Borudia não. Een staar ego hebben. Trots zijn. Tá hopi orgulhoso. Niet kunnen buigen. Bom por. Ai, ik Onbuigzaam. sinto me mes aangesproken, Kinansi. Ik voel me erg aangesproken hoor. Ik noem geen naam, maar het is vaak onbuigbaar. Ze zouden zich meer door de knieën moeten gaan. Meer moeten buigen. Bij Meer buig bidden. mas, beste bresa mas. Dobla rodilla. Veel voorkomende oorzaken van kanker. Hopi occasionan di kanker kuta presenta. Vaak zit erachter een diep leed. Hopi tristeza tem tras de sei. Oude rancunes. Costan kuta carga cubo kuta Diep, nota bom. een diep geheim of droefheid wat aan hun vreet. Secreto of tristeza kuta comebo di padeng. Harddragend zijn. Ora bota bonota bordona. Een houding van wat doet het ertoe? Sei, maneira bota bisai, que me tem kunes. Bedplassen. Ora bota pishi kama. Komt vaak voor bij kinderen die angst hebben van een van de beide ouders. Tá apresentando muchanan que tem medo de dos Kan maiores. zowel de vader als de moeder zijn hoor. Porta mama of tata. Cholesterol, waarom te hoog? Colesterol também muito alto. Natuurlijk ligt ook veel aan de voeding, maar ook verstoppingen van de vreugdekrachten. Hopi eta de haver que comimento e comida que bota come, pero também Angst. bota Angst om flakia e Angst om vreugde toe te laten. sim, bota medo para tá contento. Doofheid, Ora bom potente bom. afwijzing, A pessoa bota rechazar algo. koppigheid. Travessura. Wat willen we niet horen? Que nós não que atende. Val mij niet lastig. Não cansame. Eelt, Ora botin caio. verharde begrippen en ideeën. Bo pensamento abira duro. Gestolde angst, Tristeza, não. Medo, queda. migraine, Migraine. afkeer van... Daar heb ik de bril nodig. Zich verzetten tegen levensdromen. Botar rechazar o sonho não de vida. Stijve nek. Botar a garganta stijf. Denk aan stijfkoppigheid. Também da maneira botar willen buigen. cabeçura. Não quer buig. Reuma. Het Reumatiek. gevoel om slachtoffer te zijn. É sentimento para botar vítima. Gebrek aan liefde. Não tem suficiente amor. Chronische verbittering. E amargura constantemente. Vasthouden van vocht. Tende vocht, retener vocht. Vaak bang om iets te verliezen. Botar medo para perder algo. Ik wil het wat specifieker nog op organen ingaan. Ik heb bij papi maar specifiek riba Te beginnen organen. met de lever. Nós está começar que higra. Misschien kent u het gezegde, iets op je lever hebben. Ibia dicho tá botin algo na boigra. Lever heeft ook heel veel te maken met ons geluksgevoel. Higra também tem hope de haver com nós está sentindo nos contento. Veel leverklachten ontstaan ook uit zich ongelukkig voelen, verdrietig, Hope que honan de higra também tá original door que nós está sentindo nos mes com tristeza, een lichaam wat van binnen huilt. purpa, que tá llora de padem. Ook boosheid, Também rabia, drift, drift. ergernissen. Cabeçura, botar
haatgevoelens. De sentimento di odio. Ook te veel eten en te weinig beweging. Ora bota come demais e bota move hopi. Veel zorgen maken over anderen. Bota preocupar muito over die outra gente. Het verwaarlozen van je eigen belangen. Então bota worry com mesmo preocupação não, bota lubida. Pero bida liba bomes. De longen. Pulmona. Naar lucht happen. E dicho tá bota purba di haya. Aire. Ademnood. Bota perde roceia. Het beneemt je de adem. Eta kita boroceia febo. Vaak geen eigen mening hebben. Opi biabo no tem momento opinião. Wil niets voor zichzelf. Não quer nada para bomes. Trekt zich terug. Bota retirar. Angst om van het leven te genieten. Medo para goza de vida. Wanhopig. Desesperar. Zich niet waardig voelen in dit leven. Maar não tá sentindo bomes digno para dar vida aqui. Misschien ook wel leuk om te weten is dat de meeste longklachten Algo leuk para você zich também voordoen 's nachts tussen 3 en 5 uur. é que quando de pulmão tá bem is wel heel grappig, 3 horas e 5 horas de madrugada, de manhã. Ik heb mijn patiënten ook altijd gevraagd als ze bij me kwamen: wanneer, welk tijdstip van de dag heb je de meeste last? Sempre me tá pedindo minha paciente na hora também se comigo. Ja, en Qual hora de dia bote mais queijo. die longen waren dan vaak 's nachts tussen 3 en 5 uur. Então e pulmão não sempre toda Ik ben entre 3 horas e 5 Net horas. begonnen met de leverklachten, het meest 's nachts tussen 1 en 3 uur. Então são de igra entre 1 e 4 horas. Ik wil verder gaan met de dikke darm. Você vai na dikke darm. En daar zijn de problemen het meest 's nachts tussen 5 en 7 uur 's morgens. O problema não está entre 5 horas e 7 horas de manhã. Dikke darmklachten ontstaan veel uit schuldgevoelens. Não tem roupa de haver com culpabilidade, sente culpável. Problemen uit het verleden, oude dingen in jezelf toelaten. Problema não de passado, botar lage coisa nem cansado. We hebben een grote behoefte aan hartelijkheid. E botem mister of necessidade para gente estar contente com o Maagklachten. estômago. Queijo de estômago. 's morgens tussen 7 en 9 uur komt het Entre meeste voor. 7 horas e 9 horas. Botar aí mais tanto. Ermee in je maag zitten. E dicho tá, botar sente com ele dentro do estômago. Het valt je zwaar op de maag. Eta roupa pisar riba meu estômago. Vaak overbezorgd. Me botar muito preocupado. Vlucht vaak in de verslaving en veel eten en drinken. Então botar vai tem adicção de comer e beber muito. Teleurgesteld zijn. Ora botar desapontar. Onvrede. E não tem paz. Hebzucht. Maagzweer. Botar aí a maleza de estômago. Maagzweer. Hebzucht com botar o de chá. Wat vreet er aan ons? Que botar come nós. Na nós. Slikt veel, maar laat niets door. Botar guli hopi, botar laga nada barra. Maar we eigenlijk moeten zeggen, slikt veel, maar laat niks los. Botar guli hopi, botar laga e coisa na los. Het zijn vaak binnenvetters. Hopi bia tem te maken com tem a ver com coisa de padim. Veel innerlijk verzet. Botar brinca bomes de padim. De mild. Está bij de mild. De mild, waar zit de mild eigenlijk? De meeste klachten. De mild zit tussen de maag en de middenrif, hè? Ja, entre, net boven die stoma. Klachten van de mild komen veel voor, 's morgens tussen 9 en 11 uur. Entre 9 e 10 horas, botar raia e que é na de mild. Mild Pancreas está outra coisa, hè? Pancreas não está mild. Ja. Mild en pancreas zijn twee verschillende dingen. twee toch? verschillende, Sim, ja. dan zijn Ja. duas coisas Ja. diferentes. Mild klachten ontstaan vaak door ongeduldig zijn. Botar roupa, botar impaciência. Overbezorgd. Botar se mesmo muito preocupado. Geen zelfvertrouwen. Mas não tem confiança de momento. Wel vaak erg nieuwsgierig.
Sempre botar hopi nieuwsgier. Kaweta. Ze laten het leven niet door zich stromen. Ano Blokkeren talaga het. pida parse door dinang kurpa. Miltproblemen en ook vaak weerstandproblemen. Ta hopi biata meta bota ko bij contra turcos. Het hart, Coração. hartzeer. Coração tá se dolo. Die woorden zeggen dan hooghartig. Bota Denk nou die woorden, dat betekent iets. dicho tá bota sinti bo mes maior ko outro gente. Harteloos. Bo não tem coração. Gekwetst voelen. Bota sinti bo mes Gebrek aan vreugde. de hurt. Bo não tem alegria de bebida. Hartklachten ontstaan ook vaak door woede en haat. Maar hopi biata do di rabia e ódio. Langdurige emotionele problemen. O problema não emocional que tá dura, hopi largo. Helend is veel behoefte aan liefde, vreugde. Que remédio tá hopi necessidade de amor e alegria. Hartklachten komen ook vaak door zich alleen voelen en bang zijn. Ora botin dolor of que ronan de coração, hopi biata do de como tá sentindo mesmo so, Spanningen. medo, Spanningen, stress. stress. Hartaanval komt vaak voor bij mensen die zich niet goed genoeg voelen. Tem botan ataque coração, se kan rende não ko não tá sentindo mesmo bom. Die zijn bezig alle vreugde uit het hart te persen. Não tá bezig tá kita tur alegria fede na coração. Ze persen ook veel vreugde uit het hart ten behoeve van geld, status. Hopi biata beta vítima tá dor que tá bezig com hopi patramento sem. Vaak, meestal komen die klachten voor tussen 's morgens 11 en 's middags 1 uur. Que ronan de coração tá mainta de sonor entre de mainta de sonor e unor merdia. Dunne darmklachten, Que ronan de dunne darm, verdriet, doofheid, tristeza, droefheid. tristeza, Droefheid. Problemen met het loslaten van het verleden. Moet tem problema para bo. Lego meine conan de passado. Laga los. Zich niet goed genoeg voelen. Monta sinti bo mes, o bota bom. Angstig, zorgen, Bota preocupar, kan moeilijk met iets nieuws beginnen. bo não pode começar com algo novo. Veel frustraties. Hopi frustração, Blaas. bo blas, no? De urina blas. Ja? Ja? Ja. Veel voorkomend bij mensen die besluiteloos zijn. Ele não não pode uma decisão. Die problemen hebben met de partner. Não tem problema com um Ook vaak. partner. Ze zijn ook, het woord zegt het al, vaak pisnijdig. A palavra também se também quando tá hopi rabia. Angstig om iets los te laten. Não quer laga cos vai, não quer laga cos los. Vaak problemen ook met seksualiteit. Hopi bia não tem problema com sexualidade. Agressief. Agressivo Zorgen maken. e preocupação. Nieren. Nier, Komt het meeste voor tussen middags 5 en 's avonds 7. botam entre 5 horas tarde e 7 horas tarde. À noite. Vaak hebben ze angst om in de broek te plassen. Não tem medo para não piche garçom. Vasthouden van verdriet. Não tá tendo não tristeza. Relatieproblemen. Problema não com relação. En eigenlijk problemen in het algemeen. Dus niet alleen in je relatie, maar ook met je ouders. Tem problema não de relação só, pero também com maior não. Problemen met relatie met je kinderen. Problema com relação com boiú não, Met collega's. com colega, Met je buren. com piscina não. Vaak vol met schaamtegevoelens. Hopi bia, com hopi sentimento não de vergonha. Gevoelig voor kritiek. Botar sentimento para não haja crítica, problema para haja crítica. Nierstenen, het woord stenen zit er al in. Pedra de nier, a palavra pedra também tem cava. Het is een woede met
ja, opgefokte onopgeloste verhardingen. Onopgeloste verhalen. Ta rabia kununca maar non solucionado. Dus het Niet op sigi cresce, sigi bira hopi. echt brokken, niet Ta loslaten. forma. Ja, dan Sì. gaat het verharden, dan gaat het verstenen. Sì, ta bira duro, ta bira maniera piedra. Nierstenen. Galstenen heeft veel meer mee te maken met boosheid. Piedra di gal ting te maken con rabia. Je boosheid niet loslaten en Bono dat belaga e versteent rabia het, pai. verhardt het. Te bira duro, te bira maniera piedra. Panir tambe, mesmo cos. Iemand is, dat noemen ze ook wel eens met galklachten, iemand is zwartgallig. Ja, ora boting gal, problema nan ko gal, nan ta bisa ja, o ta gusta, ta amarga, si persona ta amarga, Is verbitterd. amarga. Zit vol woede. Jeng rabia denje. Die kan niks loslaten. No palaga Houdt die nada bai. boosheid ook vast. Eta tene e rabia tambe. Is vaak ook hard voor zichzelf. Tambe ta duro pa su mes. Veel last van schuldgevoelens. Ik hoop sentimento nan di culpabilidad di su mes. Ik noemde net al bij die nierstenen ook de galstenen. Het is vaak met stenen, komt onder andere ook voor door harde gedachten. Net mescos com piedra nan di nier, e piedra nan di gal, ta pensamento que ta pasibo duro, Veroordeling van. bota juzga, Trots zijn. bota orgulhoso, Geremd in de eigen ontwikkeling. e bono por desarrollabo mes, Ze uiten zich niet. bono ta expressabo mes. Het is enkele jaren geleden Algum ano passado, dat mijn vrouw Yvette is het officieel. Ik zeg allemaal netjes Yvette. com me casal, e Vieta, eigenlijk in number dan, nós temos Ivete. Met een jonge man naar me toe kwam. Ik schat ongeveer 30 jaar. Ela vem com um caballeiro de 30 anos, mais ou menos. Hij kwam bij me en vroeg: Anne, Ela disse que ik heb stress. Eu digo, Ana, me tem stress. Welke kruidjes adviseer je mij? Qual hierba bota adviseer, bota aconselhar me. Ik heb hem uitgelegd dat er veel kruidjes zijn die rustgevend werken. Mas expliquei que eu tenho hierba que eu poner mira tranquilo. Maar niet de oorzaak van de stress wegnemen. Pero não é origem, não tá aqui de origem de stress. Ik kwam er achter een aantal dingen bij me. Eentje die wil ik benoemen. Waar ik Dat ook het achter een paar- kwam van de oorzaak van de stress. Então tem par de coisas que vem de mim, é origem de stress. Dat die ontstaan is in zijn jeugd. Que ela começou em sua juventude. Doordat zijn vader slechte dingen met hem gedaan had. Sua tata se cos malo com ele. Hij wilde er wel graag met zijn vader over praten. Eu quero papi, com sua tata over de Maar zijn vader wilde dat niet. Pero sua tata não estava aqui. Ik heb hem toen het volgende geadviseerd. Eu remadunei adviso. Ga meerdere Consejo. malen per dag op je knieën en bid. En vraag God om hulp. Pai, riba por um dia, mas piada em dia, anto pedi Deus para ajudar. En zie je zo ver met hulp van God te komen. Dat je je vader kunt vergeven. Anto purba die chega de lewe, kubo po perdonar tata. Maar dat wilde hij niet. Pero então que sei? Zijn vader was toch de schuldige, hij niet. Tata todo tem culpa, e não? En dat is een antwoord wat velen van ons geven. Anto sei te contesta com roupa de nós dona. Também te falta, te outro. Gelukkig heeft hij mijn advies opgevolgd. Danke Deus, ela sigue meu consejo, Hij is gaan bidden. ela vai reza. Gelukkig niet alleen bidden. Danke Deus, não dá reza, só ela reza. Bidden is ontzettend belangrijk. Reza Maar mesmo. naast bidden is er ook werken. Oração tá muito importante, pero bande de oração também tá para trás. Ik ben niet blij alleen met bidden en het dan maar bij God neerleggen en die moet het dan maar oplossen. Zie. Nee, we moeten Tá bom zelf para nós. ook werken. Tá bom para nós, tá contente para o pai reza, então poner na pia de Jesus, então nós tá sinta hora. Nós também está assim nos parte. Na 3 maanden dit gedaan te hebben,
heeft hij zijn Después de 3 vader años, bezocht ela se sei, ela vai visitar sua tata. en hem vergeven. E ela perdone. En nu wil de vader over alles praten. Então, o tata que é papel de turcos. Hij heeft zijn vader vergeven Ela perdona sua tata. en heeft het los kunnen laten. E é por lagabai. En nu heeft hij geen stress meer. Então, agora que não tem stress, mas. Dat was de oplossing van stress. Essa tata é Bidden. solução para stress. Bidden, vergeven, loslaten. Reza, perdona e lagabai, lagalos. In mijn praktijk heb ik ervaren De minha praktijk, maar Als- experiência, als het meest succesvolle geneesmiddel o remédio mais exitoso, bidden reza, vergeven oração, en loslaten. perdonar e lagabai, lagalos. Zoek de mentale oorzaak van je klachten. Busca a origem mental de bloqueio. Welke gedachten in mij hebben deze ziekte gecreëerd? Qual pensamento de mim a criar a maleza aqui? Wees bereid om dit los te laten. Então, está disposto para lagalos. Wees zelf ook positief in je helingsproces. E está positivo de processo de recuperação. Broers en zusters, Romana, ik wil het hier eigenlijk bij laten. Ik had Keer het in eerste aquí. instantie het voornemen om ook vragen vanuit jullie te na beantwoorden. primeira instância, me Maar estava eigenlijk zie ik daar para een beetje van af. En ik wil ook wel vertellen waarom. lagar você não se pergunta, Ik moet- pero me não quer se sei, então me explica de como. Als ik vragen moet beantwoorden, Se me moet ik nogal ingaan ook contestar a jouw denk- pergunta, wat je denkt waar je mee bezig bent. En me dan- mestre vai papia over de costa Cuba tá preocupado não. en daar heb ik het gevoel bij, dan leg ik mensen te veel bloot voor andere mensen. Então me tem sentimento cultural então aí sabe Dan ga ik iemand, bij wijze van spreken, sta ik dan Stellage. geestelijk uit te kleden. En dat Stellage. vind ik iets voor de persoon en dat gaat een ander niets aan. Sei tá personal, só tá parte como tá, isso tá aqui turbo pai não, então turena tá aí saboridade. Als ik Então me wel não quer sei. met dit soort dingen zit, kun je zeggen, schrijf het op een briefje. Se você Geef sente het com mij, diferente beloof je, coisas, dan krijgt u van mij contra, antwoord. poner riba, escrever, do nele, então eu reito do nabe. Dan gaan we bijvoorbeeld een keer op een sabbat na de dienst even samen zitten. Dan ga ik dat uitleggen. Maar ik wil niet dat voor iedereen Então uitleggen. outro viaja, nos por depois sábado, Eigenlijk- depois de serviço, de sábado nos por sentar junto, então me pode explicar, pero me não quer para explicar delante de toda gente, o coisa personal. Ik zou heel graag nog een keer willen terugkomen. Me tem hoop gani para me En viver dan com wat mas dieper ingaan op Toen bepaalde was ziektes. profundamente Jullie mogen mij wel riba- aangeven welke ziektes jullie daar graag dingen over willen horen. profundamente para riba algum maleza não. Ik zit zelf te denken aan veel voorkomende ziektes in Curaçao. A mim tá pensa riba Zoals maleza não que também hoge bloeddruk. hoop, na coração, Ja. pressão alto. Wat is de oorzaak en wat Kiko daaraan é te doen? origem e kibo para hasi para remediar Hoge bloeddruk, diabetes. diabetes também tá hoop. Ik zou het ook wel willen hebben over overgewicht. Então também obesitas, muito gordo. Overgewicht zit al iets in van niet los kunnen laten. Sei também tem algo que não belaga los, Alles vasthouden. que tem turcos. Ik zou graag een uitnodiging willen hebben om een keer daarvoor terug te komen. Anton En jullie mogen Miguel, ook ja. andere ziektebeelden bij mij naar voren brengen. En dan wil ik Não me tá op contento een se me tá ziektebeeld wel wat uitvoerig ingaan. Ainda me tenho contento se me tenha uma invitação mais para me vai mais profundamente então você não também por puntra over de qual maleza você não quer para me papia. En misschien moet ik dan wel... Misschien kan ik dan maar weinig ziektebeelden behandelen. Want ik wil er dan wel vrij diep op ingaan. Portanto, me passa hoop tour, pero isso não com lo me papia over de name também mais profundamente. Dus verwacht niet direct een stuk of 10 ziektebeelden. Misschien dat het met 3 maar lukt. Sim, portanto, três só me por
Ik heb in het begin de eerste jaren hier in Curaçao, de eerste 5 jaar geloof ik. Pero ayan, Ik zit 5 hier ayan nu- ako met na Corsao. Ik zit hier nu 12 jaar. Ja, de Ang eerste stakit is 2 ayan ka. 5 jaar heb ik Pero may 5 ayan na. 1 keer in de 14 dagen op zaterdag bij Radio Nieuw Song een programma over gezondheid mogen doen. En Cada elk- 2 simang na Radio New Song met altijd een programma over die salu. En elke keer behandel ik heel uitvoerig een ander ziektebeeld. Cada vez met de binkung malesa en met de En ik wil hier papia ook mais best- profundamente over die. ik kan me nog herinneren dat de De pastoor, corda. Papi Esprit, mij een keer Papi tijdens Esprit. zo'n uitzending belde. Quella Anne, bella. wat is dan het geneesmiddel? Want ik had verteld dat pilletjes die je van de dokter krijgt puur symptomatische behandeling zijn. La bisa ko ito dinge programa Je kunt ito wel- tot papia over die ko pildora na nang totas gispa is sintoma nang Ja. anto papia spita belle bise kikota e remedi ore ei. Ja, je kunt wel paracetamol gebruiken voor pijn, Opo, maar het neemt, usa paracetamol het per neemt dolor. niet de oorzaken weg. Pero nota kita e origen. En daar wil ik altijd naartoe. Ante Je nami kunt kita. wel een pilletje nemen voor jouw hoge bloeddruk. Bopatuma Dan gaat hij wel naar beneden. Maar als jij- pressão eta bahe. Maar als je dat medicijn niet blijft gebruiken, dan blijft die bloeddruk hoog. Pero se não usa ele sigue usa remedi e pressão ta queda alto. Ja. En daar wil ik graag wel wat dieper in. Ik kwam terug op die Papi Esprit, wat hij me belde en die vroeg... Anne, wat is het geneesmiddel, geneesmiddel waar jij het meeste succes mee gehad hebt? Ela bisa, ela punta ana, kikota e remedi kubotot te mas éxito kune. Het antwoord wat ik toen gegeven heb is bidden, vergeven en loslaten. Então, contesta com Madonna ta oração, perdão e larga los. Ja. Amen. Daar wou ik mee eindigen. Amen. Amen. Ja. Nós agora bendicionar para o programa de receba brother Ona hoje noite. Nós agradecemos brother Ona para que mensagem de receba hoje noite. E hoje noite também tá nossa noite de oração. Mas coisas que nós iniciar com o versículo que está sendo em 3 Juan 2, Romanos Timá, mitad de oração para dentro sentido para prosperar e para botar bom de saúde, mas coisas que a alma está prosperar. Me quero pedir humana para formar grupo de 3 e conosco por fazer oração para nossa saúde física e também para nossa saúde espiritual. Então, se nossa saúde parte física não está ok, está afetada também nossa saúde espiritual. Então, ser humano por formar grupo de 3 e fazer oração para nossa saúde física e também nossa saúde espiritual. E depois me concluir com oração cortico. Bo ahasi pami. Cantiga 281. Mi vida maduna y turmi sangar mes pavor la salva de un morto tan robes. Mi vida maduna pavo que baduna pa mi. Maduna turi pavo que baduna pa mi. Mi tata y su casa, mi trono celestial, y turmia laga atrás, pa pena eternal. Malaga tur pavo, que balaga pa mi. Malaga tur pavo, que balaga pa mi.
muchísima sufrí, mas cubo por contar, amargura de más grande, pavo porta salvar, ma aguanta tur pavo, que va aguanta pa mí, ma aguanta turi pavo, que va aguanta pa mí. Amém. Ele aguanta tudo para nós, Kiko, nos aguanta bem. Cantiga 3:40, 3:40. Jesus está em Salvador, plama em notícia que Jesus está em Salvador. Nos atende zona bom, Jesus é Salvador, plama em notícia Jesus é Salvador, e be novo tur caminho, e be alrededor. No Señor avisa bien, Jesus é Salvador. Iba olana, Jesus é Salvador. Signature grandina, Jesus é Salvador. Lagature islana, resona cultur fervor. Cantadino Salvador, Jesus é Salvador. Na fronteira não cantei, a subida e morto mês, Jesus é Salvador. e também de escuridão, datar em na dolor, corda de adversidade, Jesus é Salvador. Laga bien tu nang bisa, laga tur nasyong goza, abundante redención, laga-nos duna honor, nos victoria de pasión, Jesus é Salvador.